En dan nu? Hallo kijkers, straten maken is een vak apart. Ter gelegenheid van het binnenkort op te leveren verhernieuwde Plein 44 komt er een fotoboek uit, gemaakt door Manon Bruininga en Frank-Anthony van Alphen. Daarin staan ook enkele oude foto's van het plein. Ooit in de jaren 50 was het plein een parkeerplaats en toen werd het in de jaren 80 een multifunctioneel plein. Dat werd later het lelijkste plein van Noordwest-Europa. Van 2005 tot en met 2010 lag er een kunstwerk van Jacques Splinter, getiteld Park 44. En in die tijd heb ik nogal wat details van het plein leren kennen. Een van de opvallendste zaken aan deze vlakte is het hoogteverschil van ruim 1,5 meter over een afstand van ongeveer 80 meter. Dat is best wel veel. Laten ze daar nou in alle leuke montagefoto's en zo nauwelijks rekening mee hebben gehouden. En dan hebben ze tot overmaat van ramp ook nog eens de pakweg grofste soort sierbestrating uitgezocht om dit stukje stad mee te bekleden. Het is me toch een hobbelde-bobbelplein geworden. Ze voldoen aan de norm, volgens Hannie Kunst. Maar ja, die is nu geen wethouder meer. Ik vraag me dan af welke ambtenaar zo heeft zitten suffen om dit goed te keuren. En waarom er überhaupt het 16e soort sierbestrating in deze stad neergelegd moest worden. Dit soort pleinen zijn een crime voor rolstoelers en rollators. Nou heb ik toevallig van de week, ben ik eens even langs gereden op het plein om met die stratenmakers te praten. En heb ik gevraagd of ik een steen mocht meenemen. En ik mocht er eentje van de stapel afhalen. Een reststukje. En gelukkig is deze steen nooit op het plein terechtgekomen. Moet ik kijken. Dit is het hoogteverschil. En dit is dus zoals het... Ik heb er even een euro bij gelegd. En dan denk ik van dat moet je mensen niet aandoen. Om over zo'n stoep te moeten gaan lopen. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende week. Misschien dat de nieuwe wethouder van sierbestrating eens een keertje in een rolstoel over het plein kan, samen met de afdeling sierbestrating bestellen. Dan kopen ze dit nooit meer in.